Connie Bloemhof van Serhusterveen had tongersdag de Douwe Hooglandprijs ontvangen. Die krijgt ze omdat ze haar bod inzet had voor de natuur en het bioverskaat in haar omjouwing. Ze organiseerde activiteiten op haar boerenbedrijf, waarmee zij meesten kennismeidje lid met loonskipsbeheer. Ik wil meesten meenemen naar wat het is om beheerder te wezen van het landschap. Wie met de meisjes allemaal goed te passen en wie kan het misschien niet meer samen doen. We willen meesten graag meenemen in de ontwikkeling die op onze plaats plaatsvindt. Een heel soort meesten hebben nevens Connie net in de gaten dat er volle meer bij een boerenbedrijf zien komt als alleen nog het borkje. Ik wil zijn meesten erop wijzen hoe wichtig of bioverskaat is. Dat zit namelijk alle jaar in direct verbonden met ons eten. Hele prettige insecten bestuiven ons voedsel. Dus dat had een hele goede relatie met het eten, maar ik met het bedrijf. Wie had het nodig om ons bedrijf te kunnen runnen? De prijs waar Tongersdag Utrecht toch voorzitter Albert van der Ploeg van Vereniging de Noordelijke Frieske Woorden. Als Connie een verhaal hoort of Connie is ergens, ja, dan komt er een stuk positiviteit uit. En dat kunnen we echt heel goed broek op het heden, bij de agrarische sector onder druk staat. Dan moet je toch echt ambassadeurs hebben die het uitstralen hoe prachtig mooi vak dat is. En zeker hier in de Noordelijke Frieske Woorden, om je te boeren, te wijnen, te libben en dat ik oren mensen te vertellen. Van der Ploeg is grutsk op Connie haar inzet en hij hoopt dat mensen inspireren rijden door haar projecten. Een daarvan is de Biemwal als apotheek. Kijk, die pikken uit Biemwal en eldersengels een heel soort mineralen op. En ze verretten daar net om een nacht in. Nou, wat doet het met de kei? Is er dan ook zoener? Hoe gaat dat? En nou, daar had zij een heel soort verdienen. De prijs is een jildbedrag van €250. Daarmee kan Connie een nieuwe publieksactiviteit ontwikkelen. Connie weet in elk geval al wat ze met het jild dwaas wil. Die wil ik graag besteden aan een informatiebord voor de bijenweide. Want ik vind het heel belangrijk dat mensen zelfstandig hier omheen kennen om informatie op te doen.